Cresta Identity serie is de laatste jaren steeds bekender geworden. Meer en meer vissers weten de kwaliteit van deze topserie absoluut te waarderen. Allereerst waren daar de vaste hengels, zowel voor het witvissen als op de commercials, gemaakt van de beste Japanse kwaliteitscarbonsoorten. Natuurlijk is daar de uitgebreide feeder serie met de Tolerance, de Accelerate, de Superior, gemaakt van de beste materialen, de fijnste carbonsoorten en de mooiste ogen en railseats. Maar er ontbrak nog iets. Tot voor kort. Nieuw in de Identity serie zijn een drietal hengels genaamd Superior Pro Float. 3 hengels speciaal ontworpen voor het vissen met een dobber en afgebouwd in de zo kenmerkende Identity style. Zoals alle Pro hengels in de Identity serie zijn ook deze dobberhengels direct op de carbon afgelakt. Dat voorkomt onnodig gewicht en komt de actie enorm te goede. Wanneer je een hengel beetpakt voel je direct een fantastische actie, licht gewicht en een mooie balans. De hengels zijn voorzien van voldoende oogjes die perfect over de blank verdeeld zijn, afstaande oogjes voor het vissen met dunne nylon lijnen. De hengel is gemaakt met een pensluiting, zoals alle hengels in de Identity serie. Een mooie dunne blank over de volledige lengte, is voorzien net boven het handvat van een klein verkasoogje, een slimline railhouwer en een handvat van kurk in afgestemde lengte om comfortabel te kunnen gooien. De ideale dobberhengel. De 330 uitvoering, opgebouwd uit 2 gelijke delen, is de ideale hengel voor de zomerse pellet waggler visserij. Dat ben ik hier nu ook aan het doen. Dobbertjes 6, 8, 10 gram. Afstanden van zo'n 15 tot 30 meter. Ideale hengel. Zo, dat was een snelle beet. De zachte topactie vangt perfect de harde aanbeet op. De vis haakt zijn eigen op de hengel. Terwijl onder in de blank meer dan voldoende power zit om zo'n vis goed en gecontroleerd te kunnen drillen. Super hengel voor deze visserij. Maar zeker ook geschikt om met een lichter wagglertje op witvis te vissen. De omstandigheden zijn nu ideaal voor het 3,30 meter hengeltje. Maar er zijn ook momenten dat je verder wil vissen en zwaardere dobbers wil gebruiken. Simpelweg omdat de vis verder uit de kant zit. En dan is de 3,60 meter uitvoering de ideale keuze. Wederom gemaakt uit 2 gelijke delen, geschikt voor dobbers van zo'n 8 tot 14 gram, waar afstanden van 30-40 meter perfect gecontroleerd mee bevist kunnen worden. De derde en laatste hengel in deze serie is een 3 meter uitvoering. Een super licht dun hengeltje, maar nog steeds vol met power om elk type vis de baas te kunnen. Ik pak het er even bij. Ultra licht, ultra dun, fantastisch doorlopende actie en veel meer dan alleen een karperhengeltje. Wanneer je dichtbij vist, tot zo'n 15-16 meter, op allerlei vissoorten, niet alleen karpers, maar ook witvis, is dit een genot om mee te vissen. Met deze 3 toevoegingen is de Identity serie nog completer. Perfecte toevoeging voor de dobberfanaten. Nog even op een rijtje. Een 3,30 meter hengel, ideaal voor het pellet waggler vissen. De gewone afstanden, een 3,60 meter voor als het wat verder moet met winderige omstandigheden. En het 3 meter hengeltje voor als het vol gevoel en kort bij te doen is. De ideale serie,
zeker de moeite waard om even bij jouw winkelier te checken.